Mensen van harte welkom. Van harte welkom uit naam van Hein Jaap, Hilarides en van de stichting Beelds Eigenen. Ja, ik ben een vreemd gezicht van de meeste mensen. Ik ben Jim Beeldkert, ik ben een grauwster. Mijn naam is Eddy van der Noord en ik ben uitjouwer van Afscheid en Uitzicht, de nijste bondel Beeldse verhalen van Hein Jaap. En Hein Jaap heeft mij vregen dat een soort van ceremoniemeester even in te leiden en straks hoe ik het uit te leiden. En daartussen toch komen een aantal sprekers. Maar ik zal direct even wat vertellen over het boek, maar ik zal eerst even Jim Trop het programma hinleiden. Na mij komt Siets Spuwalda ontwet en die zal een aantal stickies voordragen. Daarna komt Baukie naar voren, ja, je zit, maar een tweetal gedichten. We stikken wat gedichten. Dan komt Hendrik. Hendrik heeft tekeningen maken voor de stickies, dat doet hij al een heel wat jaren met Hein Jaap. Die zal wat vertellen over de tekeningen, over de stickies. Dan komt Baukie bij mij een gedicht of een aantal gedichten. Daarna komt Leendert, hebben we daar, die zal een verhaaltje en ik een gedicht voordragen, dus die doet echt wel een gedicht erbij. En als laatste komt Hein Jaap en die zal een verhaal uit de bondel voorlezen en ik twee gedichten. En dan sluit ik aan en dan ben we ongeveer kwartier tot, is de bedoeling. Nou, Aaron en Tonsje hebben wij dit boek presenteren. Dat hebben we dient in Obe. Obe is het land van taal van Tresor, in het kader van de culturele haatstep. Dat stiert uit Snoer de Aldenhoven in Ljouwert. En een aantal van Jim, die heb ik daar toen ik jongen, maar een aantal ik net. Dat het boek bij Obe presenteren is net toevallig, want ja, Obe is het land van taal van Tresor. En het land van taal, Beelds, is een van de talen van onze provincie, naast het Fries. Het stellingwaardes is nog een taal, Beelds, ja, je kent het dialect nemen, ik neem het een taal en dat kies is hoe dat een dialect weer, dan zou ik mijn pekkenveer misschien het uur rond voortzetten worden. Dus ik ben zelf Fries. Ik praat altijd Fries, als ik met Hendrik of met Hein Jaap praat, dan praten zij Beeldske tegen mij en ik praat Fries. Waarom? Die het prima altijd. Niet altijd. Dat gaat meestal goed. Ja, meestal gaat dat goed. Nee, ik doch net in Beeldsk, dat is net goed, want ik ben de taal net machtig, dat jouwt ik helemaal niks. Ik vind het als uitjouwer van belang dat taal in deze provincie stiepen wordt. Frieske taal, dat ook. Ik heb een aantal Frieske boeken, uitjouwer een aantal Frieske Bijbelboeken. En nou, ik heb sinds 2014 ben ik hier in het beeld aanwezig. Ja, daarvoor ik wel, maar toen meer als voetballer, sinds Sint-Anna of Oorzaakjeren. Maar in 2013, 2014 heb ik Hendrik en Hein Jaap kennenleerd. Toen hebben wij zijn treinen en ik dan mijn foto's erbij van Henk Bleker. Stimt slikmakken, dat boek zie je ongetwijfeld al je kennen. Het is helaas uitverkocht. Wat ik toen vertelde, het is goed 4 jaar lang mijn mooiste boek geweest. Maar het is dit hier van de eerste plak stierten terug de biografie die ik gemaakt heb met Joost Halbersma. Maar het staat nog steeds op nummer 2 en daar zit voorlopig ik wel mooi blauw uit. Het is voor mij een dierbaar boek. Niet alleen omdat het een hartstikke mooi boek is, maar ook omdat wij dat boek op tournee was binnen. De culinaire Stim Slik Tour naar restaurant staan bij een programma zie dat we heel noffelijk. En op die wijze hebben wij dat boek en de Beeldse taal naar de meeste tap gebracht. En dat, ja, dat vind ik uitjouwer niet alleen van belang, maar ik moet ik uitermate plezier aan te doen. Vorig jaar heb ik mijn Hendrik een tweede boek maken. Huid, portret van Hemd. Hoe zijn huid, de schilderijen van zijn huid. En daar gaan wij ik mij op tournee. Maar dat is een oorsoort tournee. Dan gaan wij naar Stichting Alzheimer's. En dan vertellen we over Alzheimer en over kunst. En nou een boek met Hein Jaap. Afscheid en Uitzicht. Dus ik ben voorlopig net door het beeld buiten te slaan. En dat ben ik net van plan. Want ik heb wel eens eerder gezegd van het beeld wie in mijn herinnering altijd in de streek werd alleen maar waaide en ruimde. En werd koud weer en gries. Maar dat is nog steeds. Maar ik ben er van orden weer. Dus ik kom hier erg graag. Altijd zomer. Maar altijd zomer is jou. Dat heb ik even onhellen Aaron Thomas. Ik ben altijd zomer met mijn vriendin. En dat het was schitterend mooi waar. Maar we hier in de winter zo en toen wij voortkomen, we was 10 koud. Want we winkracht 4 à 5.
Dus het is heel kort, maar het is een prachtig spektakel. Dat het hier in beeld plakt doen, het is prachtig mooi. Ik heb een enorm grutskop bezig. Een schitterend mooie uitviering. Dus altijd zo moeilijk. Ja. Maar het is hier wel soms wat kouder, maar dat hindert niks het jet bij deze streek. En ik kom hier ontzettend graag. Deze bundel die bevat Beeldse verhalen, Beeldse stikjes en Beeldse gedichten. Maar bevat ik een aantal vertalingen. Daar heb ik het mij een aantal keren indringend door de hand van. Ja, wat willen wij met deze bundel? Willen wij alleen maar een bundel uit aan mij in Beeldsk? Dan is het doelgroep wat litser. Dan bereik je dus de Beeldske mensen. Maar wij vonden het belangrijk dat wij net Beeldske mensen werken gewoon met deze bundel. Want deze bundel is net alleen scheur in Beeldsk. Het gaat over het beeld. Het gaat over de Beeldse taal, het gaat over de Beeldse cultuur, over de Beeldse mensen, over de Beeldse geschiedenis. Dus op een gegeven moment hebben wij gezegd kunnen schrijven van wij nemen een aantal Nederlandse vertalingen op van zowel verhalen, van stukjes als van gedichten. En nou, ik sluit mijn verhaaltje af met een stukje wat ik voordraag uit het boek. En dit is de eerste keer, ik heb een goed 60 boek gemaakt uit jou. En dit is de eerste keer dat ik een nawoord van de uitgever opnam in het boek. Als de laatste pagina werk ik uit van waarom die Nederlandse vertalingen opnam in deze Beeldse bundel. Dat lees ik even voor. De verhalen, stikjes en gedichten in deze bundel zijn niet alleen geschreven in het Beelds, ze gaan ook over de Beeldse taal. En over het Beeldse landschap en de Beeldse cultuur. Meer poëtisch, deze bundel raakt aan de belangrijkste 3 aspecten van de Beeldse ziel. De administratieve gemeente Het Beeld bestaat niet meer. Sinds 1 januari 2018 is de voormalige gemeente opgegaan in het grotere Waardhoeken. Dit onder de noemer van schaalvergroting, beter bestuur en de vooruitgang. Maar er zit een punt achter, ik zal je maar eigenlijk mag je daar een vraagteken achter wijzen, want ja, is dit de vooruitgang? Ja, misschien bestuurlijk wel, dat wil dus al je voorhouden. Die dadere deel, de gemeente waar ik geboren ben en wat in mijn paspoort staat, die is opgegaan in Waasterhem. En inmiddels jet jou het ik bij u, dus al je schaalvergroting, wat het al je beter wordt is maar een vraag. Maar je hoort het net zien. Juist nu, 8 maanden na die opheffing, is het goed dat afscheid en uitzicht verschijnt. Formeel bestaat het beeld dan wel niet meer, maar de ziel van het Beeldse landschap, cultuur en taal verdwijnt niet. Die zit in de grond en in de mensen die er wonen, Bilkerts. Als uitgever vind ik het belangrijk dat deze Beeldse bundel verschijnt. Net zo belangrijk vind ik het dat een deel van de verhalen, stukjes en gedichten vertaald zijn in het Nederlands. Zodat deze bundel, en daarmee ook de 3 genoemde aspecten van de Beeldse ziel, voor een breder publiek toegankelijk wordt. Nou, dat zou hier mijn bijdrage. Ik moet vreetje Sietse Bewalda, Bojo naar voren komen en nog wel stukjes voor te lezen. Ja. Voordat ik begin met mijn eigen bijdrage, mag ik even wat rechtzetten. Er wordt, en die zag direct, streektaal, dialect. Taal is Beeldse taal, is een dialect. Een dialect is een ander woord voor streektaal. Alleen de gevoelswaarde van dialect lijkt leger als van streektaal. En uiteindelijk is elke taal een streektaal. Het Nederlands is ook een streektaal. Het Beelds, het Hendelopers, het Streekers, alles. En daarom probeer ik duidelijk te maken dat dus dialect niet een minderwaardig woord, niet een woord is dat een minderwaardig etiket drukt op een taal. En ik vind ook spijtig dat dat zo gebruikt wordt. Beelds is dialect, dan laat het echt. Nee, dat is niet zo. En daar heb ik ook vaker over geschreven, een taal, streektaal, taal doet er niet toe, het recht van bestaan. Als er mensen binnen die dat praten. Maar ook dat er aan verschillende voorwaarden voldaan worden. Daar heb ik ook wel eens over geschreven. Woordenboek, grammatica, dan noem ze maar op. En daar heeft het beeld aan voldaan. Dus wat dat betreft is het beeld een taal. Gewoon een volwaardige taal. En daar hoeven wij niet moeilijk over te doen. Zo laat ik. En dat heeft het dialect. Geniet even nog, Hendrik. Is het er niet eens aan? Ja, ik hoor weer wat nice. Dat is wel wel. Nou, dat is het. Ben ik blij over.
Ik kreeg direct even het boek in handen van Hein Jaap. En ik heb alle waardering als je dat uiterlijk ziet, hoe mooi dat is. Hoe mooi het uitvoering van binnen is, inwendig. En de tekeningen van Hendrik erbij. Passend, die ken ik uiteraard deels van de krant. Geweldig vind ik dat. Ja. En dan werd dan altijd nieuwsgierig naar binnen, naar het colofon. Nou, daar staan van allerhande dingen bij. En dan staat er ook wat over de correcties. Maar allereerst, Hein Jaap, ja, ik was er ook zo wijs met dat ik de mogelijkheid kreeg om hier even te komen. En vooral, Hein Jaap, dat is een schrijver. Er zijn mensen die schrijven wat, en er zijn mensen die beschrijven. Dan maakt van een voorwerp, van een gebeurtenis, een verhaal. Dat boeit, van begin tot eind. Een ander schrijft dat en die schrijft zakelijk punten op. Zelfs schrijf ik ook wel eens wat, maar dat schrijft mooie, pakkende dingen. Dat vind ik geweldig. Eddie heeft ook gezegd dat, heeft het over gehad dat het beeld erin waren, nou, netjes, mooi. Daar heeft al hem even geïnspireerd dat zo was. Nou, daar ben ik heel blij met dat dat zo is. Ik ben dus nooit om wat uit eigen werk voor te lezen. Dat vind ik altijd zo'n groot woord, uit eigen werk, weet je wel. Dan maakt werk. Een componist maakt ook werk. Ik schrijf wat. En als je nou vindt dat ik dan uit eigen werk voorlees, nou, dat vind ik fijn, dat staat daar zo is. Want dat zo haast me ook inhuurt vandaag, hoor. Zo is het ook. Ja, nee, ja, bij mij is werk literair werk en bij mij is het afschrijven woordjes. Mooi. Maar goed, daarom waar ik weet dat ik me vroeg, dan heb ik een bepaalde waardering blijkbaar voor wat ik afgeschreven heb. Ik heb altijd alleen maar dingen die ik zelfs metmaakt heb of van gehoord heb. Wij als familie hadden kunde aan een man op een zwarte haan. En die heette Jelle Krans. Geboren in 1895, sterven in 1965. Ons hartje hadden er maar een jaar of 10 kunde aan, om verschillende redenen. Ik heb er allerhande verhaal voor, ik heb dus ook 10 jaar metgemaakt. Maar daar heb ik een verhaal over geschreven. Over 65 jaar, maar ik heb maar 10 jaar metgemaakt. Maar door de geschiedenis hoe het mogelijk verantwoord in te vullen, is het verhaal. Maar dit is even het begin van het verhaal van over hem. Half december. Het liep al op naar de kortste dagen. Het winter daarna laag. Een graad of 10. Ja, we hadden wel een knap gevoel over het weer. Dat had hij zijn hele leven wel ontwikkeld. Och, zorg daarom eens het zelfs dat je heel leven op een zwarte haan woont hebben. Dan kan men aan alle kanten de lucht schouwen en zien wat er op je aankomt. Het eten was weer begin. Hij wou nog even naar de hoek om te zien hoe het erbij loopt. Dat deed niet alle avond voordat u de weg ging. Het was goed donker. Ze hadden me toch wel getroffen dat de gemeente bij de ingang van het Zwarte Haan een lichtpaal zet had. Het was vanavond nog heel donker. Misschien kon ik de vuren wel bedienen. We hadden een hele aardige om te zien hoeveel vuurdorens had te zien waren. Soms 10, maar niet meer. Toen de tunnelkamers deur uitkwam en in de gang stapte, kreeg je wel in de gaten dat de kachel het nog aardig druk had. In het huis wat lekker warm, maar hier? Nou, we gaan het hokken met dikke jas aan. Klompenman, pet op. Nee, die is muts. Want het haar, dat had er ook wel aan. Ik kon de kapper ook niet veel meer aan. Toen de schuurdeur open kwam de fine, vuile oosten winnen teugen. Ja, men kreeg hier alles uit de eerste hand. Dat wordt hij nou direct gewaar. Nou, dan stap er maar in en op naar zee. Bij Teuze Oosterwien waren er vanzelf niet veel water. Tenminste, een dag meer het leven niet. Toen kwamen we correct aan het dik toe. Zou vandaag nog niet beter wezen. Daar stond hij op hoek. Aansluiting van een Nijendiek en een Pooldiek. Hierweg had je op een dag een prachtig gezicht over het Nijveld en over de Waddenzee. Ja, zien, er op de Noord waren de vuurtoren van Ameland te zien. Ogen moesten even wennen. Wat oor staan, ja, dat was helemaal op. Zou je Borkum naar zien kennen? Hij wist correct welke kant het uit zien moest. Ja hoor, daar zag ik het licht van de grote vuurtoren. 2 keer slaan, 2 keer niet.
zodat dat gezaaid wordt. Elke vuurtoren had zijn eigen eigenschappen wat licht betrof. Elk had zijn eigen aantal slagen. Ik kon ze alle gaan, had ik goed onthouden. Ameland 3 slagen, 3 keer niet. En dan wat verder west dan vanzelf wat de Schelling. 1 keer al, 1 keer niet. En vlak daarnaast de Schellingerbank, het lichtschip. Dus de 3 de vuurtoren gaf niet zoveel licht, maar op dit soort avonds waren die wel te zien. Het licht ging alleen maar uit en aan hoor. Nou wat meer naar het westen, de La Friesland met zijn vuurduin. Elke 2 seconden aan en dan 2 seconden uit. Weer even verder was Texel. Zijn licht zien laten. Zou vanavond vast wel lukken in deze donkere winternacht. Ja, daar waren die al. Ook 2 keer aan, 2 keer uit. Als alles met zat, dan waren er nachtdrieën te zien. En helder, soms kal aan zijn oog en een mui. Maar die laatste 2, daar kon je alleen de lichtbundels in de lucht maar zien. Zijn hoogte kwam niet boven de horizon. Dat lag voor een mens op zo'n 101 kilometer. Dat had hij een keer in de krant lezen. In een speciale bijdrage van het Fries Dagblad. De beste krant. Had ook een goede naamrubriek. Dat werd over Jelle Krotje. Hij is heel merkwaardig als je niet inkomt, maar dat hoop ik dat je hem nou ergens aanwezig is. Wij hadden vroeger een hondje thuis. En dat hondje heette Bruno. En het waren legendarische hondjes. Ik denk, mijn pakenzeggers die vertellen er dan wel van hoe prachtig dat beestje gedroeg en hoe hij met naar het laan ging. Nou, daar heb ik ook wat van afgeschreven. Als het goed is, 16 pagina's, maar dat kent niet af. Ik ben een hondje en ik heet Bruno. Mijn kleur die is zelfs bruin, als ik niet Bruno heet. Ik ben niet zo groot, korte pootjes, maar ik kan wel heel hard lopen hoor. Die stuutje wat lang en dat kan ik heel goed met u. Mijn oren hangen om der en ik kan heel goed horen. Zie ik hem later nou wel eens wat van. Ietsje verder. Op een zondag was het heel mooi weer. Toen gingen we met naar het fietsen. En weet je hoe ik met ging? Nee, vertel, dat weet je niet. Nou, ze zetten me in een fietstas. Met beide pootjes en het kapje erbovenuit. En fijn dat het was, ik hoefde niet te lopen. We gingen op een fiets naar de Zwarte Haan. En toen we bij de Sediek waren, toen sprongen we de fietstas. De hele overdag hadden de kinderen en ik despeut. En de ouders waren zo moe, maar het was wel een fijne overdag. Dat was Bruno. Nou, en dan heb ik nog een klein stikje. Ik zal niet weten hoeveel tieren meer hebben, dat zal wel niet zo meer weten. En nou wil ik graag van je weten, werd het over gaat. Het is een eerste hoofdstuk van een boek en ik wil graag weten dat Jim, ik denk het wel, Jim bent een intelligent publiek en Jim wil goed belezen, dat zal vast worden. Willem stond de keuken in. Mem, het zeepeert laat een haven op west. Hij is weer op. Mem wordt even koud, een klein toegelie. Hier had ze dan neerbreken. Meestal tijd dat Barend hun man weer thuis kwam van een lange reis, dan zorgden ze ervoor dat alles op orde was. Deze reis naar Zweden, dat liep er wat vlotter gaan dan dat ze verwacht hadden. Men was krek met eten aan de kinderen. Struifbakken vandaag. Daar waren de kinderen slecht op. Fijn Willem, dat is even bij me komen geweest. Maar van wie Hesto doet? Van Trien Siebres, mem. Zij had bij haar zoon op Halve geweest. En daar hadden ze zien dat het zeepeer in de haven binnen. Zo ga ik wat voor het met nog hebben. Barend was geboren, denk ik, ook op de Schelp. En daarbij was hij geboren als zeeman. Als jongen kon je hem altijd bij de haven vinden. Hij was niet bij de schepen weg te slaan. Waren ook wel te begrijpen dat hij als jongen van de jaren 15 al naar zee was. Eerst kwam hij bij zijn oma Piet op een kleine vissersboot. Maar een mooi gauw kreeg hij plak op een boord die op Denemarken en later op Zweden. Die waren hout weggehaald. Dat was voor de Schellinger timmermoor. Maar ook voeren ze wel deur naar Hoorn en Kuzen en Amsterdam. Die Oostzeevaart voldaan waren goed. Hadden goed verstand en leerden vlug. Niet alleen het schip had zijn interesse, maar hij wist ook al mooi aardig wel hoe de kust van de verschillende landen liep. Het broer een echte zeeman. Het duurde dan ook maar een jaar of wat of hij wordt stuurman op het zeepeer. En later word ik kapitein. Hij was al zo'n 35 jaar. En daarmee kreeg ik vast werk op Oostzeevaart.
Doet hij een stuurman, wat meer vastigheid had, ging het op een trouw. Mike en Barend worden man en vrouw. Ze kregen een huis op Formeren. Het duurde na 9 jaar en toen kwam Planne Willem verlicht. Later kreeg Willem een 2 zussen. Willem was ook niet bij de boorten weg te staan. En je zult dan wel begrijpen dat hij ook voorbestemd was op tegen. Eerst dat jong meisje bij zijn huid, die kon er wat op passen voor me. Later voer hij na een jaar wat bij Tjeerd Jaans. Ik zag wel wat een deze jong kerel. Heel wat had hij in zijn mars. Hij kon vast wel stuurman worden en later kapitein, zo was het zijn mening. Nadat hij binnen jaren bij Tjeerd Jaans voeren had, wordt hij tweede stuurman, maar verder waren er Dienkaarsen, nog Thailand, waren er nog Zeeland Vink. En de tijd wil ik het hierbij laten, ik had nog wat meer, maar... Nou, mijn vraag. Waar gaat het op? Dat is wat zachtjes, maar... Willem Barends, de walvisvader. Nee, ja, dat in de boord. Willem Barends was ik een walvisvader wel. Ik dacht dat ik geschiedenis beter kon. Nee, maar waar gaat het op? Wat werd er door de inleiding van? Ja, ik vraag hij niet alleen. Nou. Nee? Geen flauw idee. Overwintering op Noord Zembla. Mooi. Ik ben ook walvisvader. Wat zo? Ik ben ook walvisvader. Wie, Willem Barends? Ja, toch? Volgens mij niet. Oh. Beste mensen, ik doe het niet krijg aan Sietse. Ik heb naar geen verhaal afgeschreven. Dus je zult het bij mij dus keer met mijn eigen richting doen. Maar ik wil je wel genieten laten van die prachtige Beeldse taal. Ik vind het een prachtige Beeldse taal. En in die taal kun je je zo mooi uitdrukken. En dan zeggen ze wel eens, ja het beeld, ja met de blote beeld in het blauw. En meer weten ze niet. Die taal is zo rauw. Die taal is zo hard, die is zo direct. Maar het beeld kan ook zo mooi wezen. En dat wil ik met mijn gedachten, met mijn gedichten en uit mijn gedachten, want die gedachten horen er wel bij verzeld, wil ik hem dat voelen laten. Proeven laten, want een taal die moet je proeven, die moet je, ja, daar moet je één mee worden. En mijn eerste gedicht, naar aanleiding van het boek van Han Jaap, Afscheid en Uitzicht, dat is Mijn hart dat gult. En ja, uiteindelijk hebben wij het afscheid van het beeld alweer achter ons laten. Maar het heeft wel impact gehad. Het heeft mij associeerd. En met mij een heleboel. En ik heb het gedichtje toen gepubliceerd. Mag ik zeggen. En toen waren er een heleboel die erop reageerden. Want Tautie, hoe komt ze erbij? Ja, maar dat is niet zo. En ik zeg, dan denk maar even deur. Ik zal het eerst voordragen en dan komt de rest. Mijn hart dat gult. Mijn hart dat gult. Ons opbeeldland werd ooit de baren gongen. De diekwerkers al eeuwenlang met man en macht bedwongen. Dat beeldse land. Ons stukje grond. De menig een bezongen. Die stoere naam, die is niet meer. Heel wel van plak verdrongen. De Beeldse vlag in asfalt maar. Wij krijgen nou een nije. Ons Beeldse taaltje, aan zijn Fries. Dan wordt het 1, 2, 3. Het uitzicht is nog altijd groen. En het liekend nog hetzelfde. Maar ik ben nou geen Bilker meer. En dat is wat echt telt. Ja, dan krijg ik een heleboel over me hier verzeld. Want ik blief een Bilker, in hart en nieren. Maar dat was mijn gevoel al. Nou, pas weet je nog waar ik waardhoeker of waardhoekster. Nou, dat beeld dat zit in me, dat neem je hem niet van me aan. En ik denk dat we nou stadig aan zien laten hebben dat dat ook zo is. Dat wij het beeld en het beeld met ons meedragen. En dat het niet is, het gaat fout. Als gebiedsnaam bestaat het nog altijd. Prachtig.
En de gemeente Waardhoeken die doet er alles aan om ons straks in Franeker op te vangen in onze memmetaal. Nou, hoe mooi is dat? En alle stikken die nou gepubliceerd worden door de gemeente Waardhoeken, die zijn in het Nederlands, in het Beelds en in het Fries. Ik vind het geweldig. Dus dat is alweer een stukje, ja, gemoedsrust krijg ik ervan. En ja, ik ben straks geen Wilkert meer. Daar reageren een heleboel over. En die zei, hoe komst erbij? Ik blijf Wilkert. Ja, en ik geloof dat ik het krijg ook alles voorbij kom, hoort hè. Als je met je rijbewijs naar de gemeente Waardhoeken gaan, omdat het gelopen is, of dat het herst van vernijing toe is, dan krijg je dan niet meer het stempel, het beeld af. En als de kines, van jouw kines, of misschien, nee, jouw eigen kines, dat, ik zie het publiek ook in, maar de kines van je kines, als die nou nog kines krijgen, bent dan nog beeldjes op papier, dan ben ze geboren in Waardhoeken. Maar dat voelt al wat raar. Maar gelukkig, een afscheid, dat lijkt achter je zo stadig aan, dat afscheid. En daarom ga je de kop ervoor en vooruit, ik vind dat zo'n mooie spreuk, ik vind het ook zo'n mooi versie. Vooruit kijkend en dan neem ik je met naar het uitzicht. Want Hanjaap heeft niet alleen geschreven over afscheid, maar ook over uitzicht. En een van die stukjes is avondlicht. Het zonsje schijnt haar avondlicht. Brengt wolkjes boven zee in het zicht. De avond is aan komen toe. Na een dag hard werk, ach zo mooi. Die vissersboot zien meer aan het werk. Maar op herinnering blijvend zwet. Ooit was je hier, nou het uitzicht wie. Dichtbij komen. De wolken stralen gouden gloed, de zee loopt stil, meer eb dan vloeit. Dit uitzicht hier deun achter die, maakt de geschiedenis mankelijk. Naar eventjes, dan is het voorbij. Die gouden lucht vol kleur voor mij. De zee, de ruimte en de rust. Mijn schitterende waddenkust. Nou, uiteindelijk doe ik dus veel liever. Voor u kijken. Daar zitten te gaan. Bij zee. De zee te ruiken, de zee te proeven, de zee te voelen. En heel dan in die zee afgaan. Maar dan doe ik nog één. Ja, ik mocht wel 5, 7 minuten of nog langer. Dus ik neem er één. Van wie? En nou, van ja, kijk, als ik 2 keer 5 doe, dan is het ook goed. Nou. Maar ik heb de stopwatch er niet bij, dus perk me maar in dat ik te veel neem. Maar zie je, die zee, die doet ook andere dingen met je. En als je dan ja, heel dan in de put zit, als je niet meer weet hoe je verder moet, dan neemt de zee je gedachten ook op. En dat is zo mooi. Want als gedachten ergens deelleggen kist, als gedachten met één delen kist, met meer delen kist, met die zeedelen kist, dan wordt dat lichter. Dan ben je ze minder zwaar. En daarom zee vol zuchten. Wie de zee is zo belangrijk in je leven. Wat wees al veel geheimen nou voor mij. Als het leven soms te zwaar wordt, dan ik even naar de zee in de Westhoek en naar Dijk. Dan zit ik boven op de diepte staren en ruik ik weer die scherpe zilte lucht. In gedachten zie ik nacht die woeste baren. Hoor ik vogels even hard krijsen in de vlucht. Mijn geheimen verdwijnen in het water. Het leven ligt in één minder zwaar. Wolken donker in de lucht, het wordt al later. Maar de zee lacht mij weer toe, achter staan. Hoog hierboven zie ik wonderlijke luchten. De zee loopt als een spiegeltje zo klaar. Wat verlang ik naar die zee vol zware zuchten. Dat ik soms die lichten zie in eigen schaar. En dat doet het beeld met mij. Ik vind het heel goed uitdrukken, vind ik zelf. En ik wil jullie dag
Ik heb ze nou bij je. Dankjewel. Plastic tasjes zit maar al niet meer. Krijg ik geurwedstrijd? Vaak op rust en Kinderbaltje moet ook daar komen. Kinderbaltje zit er ook bij. Maar over uitzicht gesproken, nou, ik ben best. Ik moet in één keer denken aan waar wij vroeger woonden. Ons huid zo uit van dit is het allermooiste plakje van het beeld, want ik heb uitzicht op Belk. Dat kom je weg, nou. Nou ja, even gefeliciteerd met je boek. Het is een prachtig boek hoor. Ik heb er al, ik heb nog niet alle gelezen, maar dat is op dit weekend vast gebeurd, dat ik ze al gelezen heb. Ik ben zelf een liefhebber van Jan-Maarten Biesheuvel, zoals ik hem al wat deed. Korte verhaal, absurdistisch, toen krankzinnig aan, ja hij was zelf wat krankzinnig. Schitterende verhaal. Maar ik zei voor de gek van ik sta daar een beetje de Jan-Maarten Biesheuvel van beeld. Friesland. Toen krankzinnig aan. Maar dat meen ik serieus. Er staan verhalen in. We hebben er net even weer de scandaalschool. Ja, nee, dat moest zeker doen. Ja, nee, ik heb nooit de gek mee, dat weet je wel. Want dat krijg ik de boemerang weer rond. Dat doe ik nooit. Maar dat meen ik. Er staan aan de verhalen in. Nou, dat is echt één op één met Biesheuvel. Niet letterlijk, maar de intentie. En ja, het is niet te bedenken. En er staan ook dingen in. Nou ja, weet je er wel wat van af, het wegkomt. En als je dan een boek uitbrengt, nou ik weet het zelf, je doet ook zo je best om fouten te voorkomen. En dat het de drukking goed gaat en dat het deze, dat alle gaat een beetje in staat. Maar hier staat een hele grote fout in. Nou, ik denk dat het met zin denken heeft, Super. Ik zal je even vertellen. Hier staat, dat vind ik al wel mooi. Ik sta erin met tekeningen, maar mijn naam wordt ook een keer genoemd. Dan met kaarten. Qua zin. We moesten tussen tanden, dat trof niet. Ze waren 2 jaar